Lang voordat ik als Frederik de Zwitser in Friesland een wereldberoemde artiest wie ik al in Heer te zijn. Want ik hier de prijs won voor opdrukker van het jaar 2008. Nou, opdrukken van het hier, dat wil je terug een originele boord hebben. Dat betekent dat je de mooiste opdrukker hebt die er alle keer op dat evenement wien. En die jury die komt dan te zien en die gaan dan schouwen. Toen raven ze mijn naam om en toen dacht ik, is dat echt zo? Ja, ik kreeg gewoon een beetje kiepenvel. Daar hebben we hem. Ja, wist. En de boot loopt net in het water. Nee, het is winter en hij moest eigenlijk weer even gerestaureerd worden. We wisten niet geen namen en we zitten te denken van, nou wat moet die namen nou worden? En toen zei ik sinds uit van, ik hier al een naam bedacht, maar had je, ja dat is het correct niet. En toen zei ik Zwitser, toen zei hij, dat is het. Past goed bij die. Ik zei, nou dat nou ik weer net. En hij heet dus Frederik Hij heet Zwitser. Ja, daar komt mijn artiestennaam ik wel, ja. Toen de tijd alles betacht en toen later begon ik muziek te maken en toen zei ze, ja, mijn artiestennaam had. Nou, toen zei ik, Frederik de Zwitser, dat weet eigenlijk al. En naast die zangcarrière best ik altijd nog skippen, toch? Ja, klopt. En ik heb nou zelf alweer een paar hand, maar nou een grote sleeboot, dus dit is 4 meter en ik heb dan nog een gelezen voor 16 meter. Had de havenmeester vregen Tolf trouwens, dat moet ik er een bij vertellen. Maar die hebben er nou bij en zo nou dan keep ik weer eens een oorboordje, maar deze die bloedt nog.